50 meter, 30 meter. Start gevallen. Paarden zijn gestart. Lancôme Boco miste de start door een galoppade. Kumano Fortuna niet als snelste van start. Wel is heel snel van start. Louisiana Air. Louisiana Air die gaat proberen de koppositie te verdedigen. Als de deelnemers de eerste bocht ingaan. Maar er komen aan de buiten zijn er nog andere pretendenten naar voren. Waaronder Love Is All. En Love Is All neemt de leiding. Op de tweede plaats is het Carla Pioneer. 4 galop, 4. Deelnemers komen af nu op de rechte lijn. Als de deelnemers die rechte lijn in gaan draaien. Dan is het Zini de Gledi met haar Love Is All. Een lengtevoorsprong heeft op Louisiana Air. Aan de buitenzijde Ira Dilem en aan de binnenzijde Kolk P. Daarachter komt nu Keizer Schermen naar voren. 7 galop, 7. Deelnemers zijn in de rechte lijn voor de tribune. Met nog altijd aan de binnenkant Love Is All. Maar daar komt aan de buitenzijde Ira Dilem. Geparkeerd in derde stelling is het nu Keizer Schermer. Aan de binnenkant ligt in de snoeker Luciana R. Maar nu een galoppade voor Keizer Schermer. Lisa Alki volgt achter de leiders. En daarachter aan de binnenkant Kolk P. Dat zijn de best geplaatste paarden als ze nu de laatste ronde ingaan. Waarbij Love Is All nu weer de leiding heeft. Ira Dilem op de tweede plaats. Met Luciana R. daarachter aan de binnenkant. Die schuift door naar voren. Verder weg in het veld Kolk P. Met daarachter Lisa Alki Lotte Lobel. Aan de binnenkant komt daar weer bij Lancôme Boco. Die wordt gevolgd door Kite Runner. En achter Kite Runner volgt dan Keizer Schermer. Galoppade nu voor Luciana R. En dat betekent nog een grotere voorsprong nu voor Love Is All. Love Is All die heeft nu een lengte 4-5 voorsprong. Op de tweede plaats Kolk P. En daarachter volgt in derde positie Ira Dilem. Aan de buitenzijde komt Lisa Alki nu hand over hoef naar voren. Maakt terrein mis en vormt een mooie rug voor Lotte Lobel. Die ook meetrekt. En zo gaan de paarden dan richting het laantje van Jochems. Dat wordt nu gepasseerd. De laatste bocht is in zicht. Met de posities nog altijd min of meer ongewijzigd. Dezelfde paarden in het front. Er zijn wel wat aanvallers die proberen positie te kiezen op de ruggen van de leiders. Maar vooralsnog is het Love Is All die leidt met op de tweede plaats Lisa Alki. Daarachter volgt aan de binnenkant Kolk P. Die gaat zuinigjes mee met 4 de stelling nu voor Lancôme Boco. Die een goede positieverbetering heeft gemaakt na het missen van de start. Lotte Lobel die is ook in de overdrive. En zo komen we dan in de rechte lijn. Opnieuw galoppaden. Dan worden we aan alle kanten paarden uitgeschakeld. Komen er dadelijk op. 2, 3, 8 als ik het goed begrijp. 3 paarden op lijn. Lotte Lobel aan de buitenzijde van Lisa Alki. Love Is All moet lossen. Aan de buitenzijde komt ook Lancôme Boco. Mogelijk nog voor meer. We gaan de laatste meters in. En daar is eigenlijk het pleital beslecht. In een voordeel van Lotte Lobel. Lotte Lobel wint het. Op de tweede plaats Lisa Alki. En de derde plaats, en dat is heel knap voor Lancôme Boco.